Grond onder rotondes op Schouwen-Duiveland vol met batterijen. Het is dinsdag 15 juni. Dit is Zeeland Nu. Grond moet opnieuw worden gekeurd. Locaties overbodig na massale inentingen. En meer hulp vragen na coronajaar. Goedenavond. De grond onder nieuwe rotondes op Schouwen-Duiveland zit vol met verbrande batterijen. En die horen daar helemaal niet te zitten. Dat zegt Arie de Bode. Hij is directeur van afvalverwerker Heros in Sluiskil. Heros maakt van verbrand afval ook ondergrond voor wegen. Maar die is beduidend schoner dan wat er op Schouwen wordt gebruikt. De inhoud van onze grijze vuilniszak komt in een afvalverbrandingsinstallatie terecht. Wat er overblijft na verbranding is bodemas. En dat spul wordt gebruikt als bouwstof onder wegen of, zoals hier op Schouwen-Duiveland, onder rotondes. Wegenbouwer Boskalis gebruikt hiervoor Bomix, gereinigd bodemas. Wat opvalt aan die Bomix is dat er heel veel batterijen in zitten. En dat zorgt voor ongerustheid. Wie alles van het reinigen van bodemas weet is Arie de Bode. Zijn bedrijf Heros in Sluiskil maakt ook bouwstof van bodemas, maar zonder batterijen. Wat je hier ziet is onze combimix. Het broertje of zusje van Bomix, maar dan vanaf Heros, door Heros opgewerkte bodemas. En die ligt eigenlijk gereed om in de infrastructuur toegepast te worden. En hier vind ik geen batterijen in. Het zou mij heel verbazen als we hier nog batterijen in aantreffen. Boskalis heeft ook Bomix in Katwijk gebruikt. Daar werd door ongeruste bewoners alarm geslagen en een onderzoek gestart. Het gevaar is als dat wegcijpelt in het grondwater, in het drinkwater, op het oppervlaktewater terechtkomt. Dat natuurlijk mensen en dieren daar wel schade van kunnen ondervinden. Nou, ik snap dat wel dat men er druk op maakt. Het is natuurlijk geen gezicht, om het zomaar eens te zeggen, dat je in je product batterijtjes ziet liggen die jij eigenlijk net tevoren in de grijze zak hebt gedaan. En dan komen ze weer terug als bouwstof. Moet je niet willen. Het scheiden van batterijen is volgens de Bode geen dure of intensieve bezigheid. Het is een eenvoudige operatie in onze beleving. Het is dan ook de vraag waarom er zoveel batterijen in Bomix zitten. Nou, waarschijnlijk hebben zij minder magneetstappen erin zitten. En ook een opwerkingsproces is typisch anders zoals wij dat hier doen. Wij hebben ook een iets andere zeeftechniek. Ook door die zeeftechniek worden er batterijtjes verwijderd. Maar overwegend is het meer magneten. Boskalis reageert schriftelijk op vragen. Het percentage van de batterijen dat we in Alkmaar eruit halen ligt tussen de 99 en 100%. Er zitten in de ruwe, onbewerkte bodemas naar schatting tussen de 7 tot 12 miljoen batterijen per jaar. Deze berekening volgend blijven er dus jaarlijks tussen de 70.000 en 120.000 batterijen in de Bomix zitten. Dat valt bij Heros niet in goede aarde. Absoluut niet nodig. In deze maand worden de resultaten van het onderzoek in Katwijk verwacht. En wanneer blijkt dat de batterijen in de Bomix in strijd zijn met de wet bodembescherming, moet er in principe gehandhaafd worden. Nou, hier kun je alles nog redelijk makkelijk weghalen, want het ligt nog aan de oppervlakte. Maar hier en een stukje verder zijn de rotondes al afgebouwd. Wanneer de grond wordt afgekeurd, blijft er één vraag over. Wat betekent dat voor de Bomix hieronder? Hoewel de vaccinatiecampagne nog in volle gang is, kondigt de GGD alvast de sluiting van 3 van de 4 grote vaccinatieposten in Zeeland aan. Reden, zegt de GGD, een groot gedeelte van de Zeeuwen is dan gevaccineerd. 8 augustus sluit de priklocatie in Zierikzee, een week later die in Middelburg, daarna die van Terneuzen. Voor de Zeelandhallen in Goes is nog geen einddatum bekend. In voorbereiding op de sluitingen worden over een maand de openingstijden van de priklocaties alvast aangepast. In de skihal in Terneuzen en de Zeelandhallen in Goes gaan morgen juist commerciële testlocaties open. Op deze locaties kunnen mensen zich laten testen om bijvoorbeeld naar een evenement te kunnen. In Middelburg was er al zo'n testlocatie in sporthal De Kruidmolen en er moet er ook snel eentje open gaan in Zierikzee. Het was eigenlijk de bedoeling dat ze vorige week alle 4 al open zouden zijn gegaan. De vertraging zou worden veroorzaakt door goedkeuringsregels van de overheid. Geen grote schermen, maar van burgemeesters mogen op terrassen wel tv's komen. Zodat mensen toch op deze manier naar wedstrijden van het EK voetbal kunnen kijken. Dat stelden burgemeesters gisteren tijdens het Landelijke Veiligheidsberaad.
Namens Zeeland was de Middelburgse burgemeester Harald Bergman daar aanwezig. Ook hij heeft geen probleem met tv's op terrassen. Weet je, mensen nemen ook een telefoon of een iPad mee, dus uiteindelijk kijken ze ook op het scherm. Ik snap het standpunt wel dat je niet wil dat de mensen omheen gaan staan. Maar op het terras mag je op het terras zijn, dus ik sta er wel voor open. We hebben genoeg terrassen. Verdachte wordt verdacht van 2 misdrijven gepleegd in Syrië. Ten eerste, de executie van een buiten gevecht gestelde Syrische luitenant-kolonel op 10 juli 2012 door hem, samen met leden van de groepering Ghurba Moghassan en anderen, dood te schieten. Dit is te lastig gelegd als een oorlogsmisdrijf. Ten tweede, de deelname aan een terroristische organisatie, namelijk Al-Qaeda, Jabhat al-Nusra of Ghurba Moghassan, van juni 2000. Zo luidt de aanklacht tegen de Syriër die in mei 2019 is opgepakt in zijn woonplaats Capelle. Maar de Syriër ontkende vanmiddag in de rechtbank in Rotterdam leiding te hebben gegeven aan een terroristische organisatie. De man is sinds 2014 in Nederland en woont met zijn vrouw en 7 kinderen in Capelle. De zaak gaat donderdag verder. De uitspraak moet dan half juli komen. Het gaat ontzettend goed met steenuilen op Zuid-Beveland. En dat is vooral te danken aan Peter Boulet, die zich al ruim 14 jaar met hart en ziel inzet voor het behoud en het vergroten van het aantal steenuilen in deze regio. Ik ben eerst 15 jaar de beheerder geweest van dierenasiel in Goes. Daar ben ik met burn-out uitgevallen. Daar heb ik een jaartje of 5 moeten bijkomen. Maar ondertussen was ik al als vrijwilliger bezig met het controleren van ongeveer 100 steenuilnestkasten die Landschapsbeheer SLZ hier had gehangen. Ik ben kasten bij gaan hangen op elke plek waarvan ik denk dat het een geschikte plek is. En toen ben ik erbij gaan hangen. Inmiddels hangen er 300 kasten. Daar zitten dan ook nog 30 opwalgeren bij. Ik heb hier 4 jongen, grote jongen, met een moeder. Zuid-Beveland zijn inmiddels ik ben nu met de 60ste kast bezig waar ze in zitten. En dat worden er elk jaar ongeveer 10 meer. En elk jaar hebben we maar ongeveer 3 weken om ze te ringen. Dus ik ga ten onder aan mijn eigen succes. Ik ben ook helemaal verstrooid en het is echt te veel. Ik moet alles in de gaten houden, vooral als er eigenaar erbij is, want die willen allemaal kijken naar de steenuilen. Dus het is wel ingewikkeld. Ik slaap ook niet meer zo goed. En een broedvlek, kale plek op de borst, dat betekent dat het een vrouwtje is. Alleen nu kan je dat zien. Het pootje dat ziet eruit alsof die ring helemaal klem komt te zitten, maar dat is niet zo. We komen op 250 erven, kom ik. Die mensen die zijn heel blij dat ik kom. Echt waar, allemaal. Ik denk er zijn er maar 2 of 3 die liever niet hebben dat we op het erf komen. Echt waar, iedereen. En het zijn bijna allemaal agrariërs. En dan natuurlijk, ja, zitten er steenuilen en zijn ze geringd. Want de moeder blijft nog heel lang bij de jongen zitten. En soms, ik zal het netjes zeggen, poepen ze zo over mij heen. Ja, ik ga gewoon in het harnas dood, heb ik me al voorgenomen. Ik blijf doorgaan tot het niet meer gaat. Ja, het is... Ja, natuurlijk ook omdat dit een project is. Hè. Het loopt als een trein. Iedereen kijkt naar ons. Het loopt hier zo goed. Het is echt een succesverhaal. In de afgelopen 9 maanden kreeg het scheidingsloket in Zeeland 400 hulpvragen binnen van ouders, kinderen en professionals. Volgens de stichting Kind in Scheiding Zeeland is dat een duidelijke toename na het afgelopen coronajaar. Deze stichting wordt gefinancierd door de 13 Zeeuwse gemeenten en moet vechtscheidingen voorkomen. Wij willen voorkomen dat kinderen echt knel komen te zitten of blijven zitten in de scheiding van ouders. En als we ouders vroegtijdig informatie en advies geven over de impact, over het gevolg wat het kan betekenen voor kinderen, dan kunnen we misschien voorkomen dat kinderen te lang knel blijven zitten. In coronatijd stonden de lijnen van de organisatie roodgloeiend. En het waren niet alleen ouders die belden. Ik heb toevallig een meisje aan de telefoon gehad die ook vroeg van, ja, Sophie, ik wil niet meer naar mijn papa, maar mijn papa vindt dat ik wel moet gaan. Hoe kan ik dat zeggen?
Nou goed, toen heb ik samen met dat meisje gekeken van nou, hoe praat jij met papa via de app? En toen zijn we samen op een appberichtje uitgekomen. Corona zorgde dus voor meer drukte, maar bracht ook nieuwe manieren om gesprekken met ouders aan te gaan. We hebben proberen te roeien met de riemen die we hebben. En we hebben middels het gebruik van Teams, wat voor ons echt soms een kans erbij was om beide ouders tegelijk te spreken. Dan hoeven ouders niet gelijk met elkaar in één ruimte. Ze kunnen in hun veilige omgeving blijven, maar toch met elkaar in gesprek gaan. En dat hebben we inderdaad gewoon kunnen blijven doen. Een Zeeuwse vader, die liever anoniem wil blijven, heeft de preventietraining van kind in scheiding net afgerond. Hij zit nog midden in zijn scheiding, maar weet door de trainingen beter wat er allemaal op hem afkomt. De trainingen gaven mij als vader een duidelijk beeld van de gevolgen die scheidingen kunnen hebben. Voor jezelf, maar ook voor je kinderen. In de training heb ik gesprekken gehad met andere ouders die in dezelfde situatie zitten als ik. Het is goed om met anderen te praten die dezelfde dingen meemaken. Zo voel je je begrepen. En wil je dit niet voor jezelf, doe het dan in belang van je kinderen. Binnen scheidingen is het soms heel moeilijk om in de emotie waar ouders in zitten, om al verstandelijke beslissingen te maken voor kinderen. En dat heeft soms tijd nodig. Wij willen ons nog verder gaan richten op preventie. Dus er liggen nog heel veel wegen open, denken wij. Ja, aangeschoven is verslaggever Mercy Kamermans. Mercy, ja, de Stichting Kind in Scheiding Zeeland heeft het dus druk gehad de afgelopen tijd. Wat iedereen denk ik zich nu afvraagt, is het nou zo dat in deze coronatijd nu meer mensen gescheiden zijn dan normaal? Nee, gek genoeg is dat dus niet zo. Volgens cijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek is er zelfs een lichte afname te zien als je 2020 en 2019 vergelijkt. Waar het hem dus meer in zit, is dat de situaties heftiger was, zeg maar, bij mensen thuis. Door corona konden mensen natuurlijk moeilijk vluchten. Je kon niet even naar de sportschool, niet even naar vrienden. Je moest thuiswerken. Op elkaars lip, inderdaad. Ja, dus meer heftige thuissituaties en daardoor meer hulp vragen. Nou is Kind in Scheiding begonnen met een nieuw traject. Wat is dat precies? Ja, voorheen hielpen ze eigenlijk alleen Zeeuwen die al in scheiding lagen. Nu gaan ze ook meer preventie doen. Dus er is bijvoorbeeld nu een opleiding en dat heet de Scheidingsatlas. En daar kun je dus voor aanmelden als je wilt gaan scheiden. En dan leer je dus eigenlijk als ouders hoe je zo goed mogelijk kunt scheiden. En dat kinderen dan zo min mogelijk de dupe daarvan worden. Mercy Kamermans, dankjewel. Een half bewolkte maar zonnige dag vandaag in Zeeland. Temperaturen liepen op tot 25 graden. En morgen, ja, dan wordt het helemaal warm en ook volop zon. Maar daarna slaat het om. Het blijft wel warm, maar er is kans op felle regen- en onweersbuien. En nog eventjes dit. Vanaf morgen klinkt een Zeeuwse stem op de treinstations. Stemactrice Karin van As uit Zierikzee is de nieuwe omroepstem van de NS voor vertragingen, perronwijzigingen en storingen. De Intercity naar Vlissingen van 8:04 vertrekt van spoor 2A. Van As is eerst op de kleinere stations te horen, later op alle treinstations in het land. Ze was trouwens ook de stem van het Eurovisie Songfestival en was ooit daarvoor het Zeeuws meisje van het gelijknamige botermerk. Vrolijk, hè? Ja. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne dinsdagavond en graag tot morgen.